Volg de wegen van je Sers vader. le Dieu de tes pères. Dien de God van je vader. Sers le Dieu de tes Dien pères. de God van je vader. Avec un cœur dévoué. Een toegewijd hart. Et quand on parle d'un cœur Wanneer dévoué, we daarover on spreken, parle d'un cœur qui aime. een hart dat lief Vous is. savez, il y a plusieurs qui servent Dieu Er zijn meerdere die sans God lief d'abord aimer ce Dieu. hebben, zonder God lief te hebben. Il y a plusieurs. Meerdere. Parce que sont faibles. Meerdere Même die l'église, Zelfs in de il kerk. n'aime pas même les pasteurs. Houden ze niet Il eens van n'aime de pas son pastors. pasteur. Houden niet van hun Il n'aime pastor. pas son église. Ze houden niet van hun kerk. Mais vous êtes faible, bien aimé. Maar dan zul je Ça zwak passe zijn. pas aux Niet aan faible. deelname. Voilà, on a monté plusieurs fois. Heb je het niet vaak Mais gehoord? dans l'église, on peut attendre. Ga gewoon naar die kerk om te gaan. Pasteur, on a gagné. Ik hou niet van die pastor. Mais pourquoi moi, la quartier dans Bisso? Alleen omdat hij Pas van de wijk is. Toza baluba soki bangala soki bakongo Omdat we dezelfde stam zijn of wat dan ook. yango nanga tokende kaka Want daarom ga je toch naar de kerk. wewe mote Hoor je dat niet vaak? Neem deel. Laten we onze deelname effectief zijn. Zelfs in de dienst wanneer ik preek. Alléluia. Alléluia. Wewe mote Hoor je dat niet vaak? l'église on a kendaka pona ke Oh, die kerk ga ik naartoe gewoon om te gaan. Hoor je dat niet vaak? wewe parce que ils ont moins de participation ils faible. De hemel ziet over omdat je deelname zwak is. D'abord, il faut commencer par aimer. Want ten eerste moet je beginnen met liefhebben. Comment il faut servir mon tour l'inganote? Hoe kun je iemand dienen die je niet lief hebt? Et ça l'a jamais. Dat is er nooit. C'est l'hypocrisie. Dat is hypocrisie. Et c'est ça qui tue les églises. En dat is wat de Et kerken c'est ça uitdoen. qui tue les enfants de Dat is Dieu. wat de kinderen van Nous God sommes uitdoen. trop des hypocrites. Er zijn te veel Laisse-moi vous hypocrieten. dire, je suis là pour vous aider. Deelneem in de Laissez- huis- Il faut azala mwana oyo akoli. Want een kind zijn dat is Il faut azala mwana oyo aza na maturité déjà. een kind die al wat volwassenheid heeft. Alléluia. N'est-ce pas? Is dat niet zo? Donc il faut okola. Dus je moet ook Ce que qualité, participation vous allez faible. zal je deelname zwak zijn. Et vous allez jamais efficace. Dat zal nooit effectief Parce que zijn. tu es encore un enfant. Want je bent nog een kind dan. Aussi longtemps, l'héritier a vous demeurer enfant. Wanneer de À mon erfgenaam héritage kind jamais. blijft, zal je nooit iets kunnen erven. Alléluia. Alléluia. Donc il faut mon corps. Dus je moet opgroeien. Lisons la parole de Dieu. Lees het woord. 1 Corinthiens 13, 11. 1 Corinthians 13 vers 11. L'homme de Dieu a joué l'émission. Nou, van het helpt ons met de lezing. 1 Corinthiens 13, 11. 1 Corinthians 13 vers 11. Donc le deuxième point est ça qu'on colle. Tweede punt, ook Grandir. groter De worden. devenir grand. Groot worden. 1 Corinthiens chapitre 13, verset 11, Bible lobby. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. J'ai pensé comme un enfant. Ik redeneerde. J'ai raisonné comme un Als enfant. een kind ging ik redeneren. Donc, moyen participation pour les efficaces et athées. Zijn deelname kon niet Parce que effectief ici zijn. dans 1 Corinthiens, Want 1 ils ont Corinthians demandé que lorsque j'étais enfant, laat hij zien dat toen ik een kind donc was. tant que nous moana, Dus wanneer je nog niet on se colle à terre, et c'est difficile. C'est moeilijk. Donc, c'est difficile. is het moeilijk. Participation est à l'efficace. Dat je deelname Parce effectief que kan tu es zijn. encore un enfant. Want je bent nog Parce een que kind. tu penses comme un enfant. denkt Parce als que een tu kind. raisonnes comme un enfant. Want je redeneert als een kind. Ouais, bien. Weet je, Alors, bien dans le Seigneur. Laisse-moi vous dire. laat me zeggen, Il faut grandir. we moeten opgroeien. Dans la parole de Dieu. In het woord van God Il faut te coller. moeten wij Il groeien. faut t'atteindre un niveau. Moeten we een niveau Un bereiken. certain niveau. Een bepaald Pour niveau la bereiken. participation efficace. Zodat de deelname effectief kan Qu'on zijn. comprenne en gros. En dat we Vous zullen savez, begrijpen. lorsque la Bible nous dit, Zoals wanneer de Bijbel tegen ons zegt. lorsque Moïse était enfant, Toen Mozes kind was. la Bible dit, De Bijbel plutôt, zegt. lorsque Moïse a connu, Toen Mozes op was gegroeid. Moïse, Hij il weigerde om genoemd te worden. Mwana ya Pharaon. Zoon van de dochter van de farao. Oh, Alléluia. Et donc, il est sali Moïse bongo. Wat heeft Mozes Pour ook gedaan? accolir. Want hij was Maintenant, opgegroeid. Moïse a dit, moi, non, mon Dat toen hij al cœur. klein was, Il kon hij peut dat pas. niet doen. Jamais. Kon hij dat Il niet est doen. bébé. Dat is een Parce qu'il baby. faut m'occuper hier. moest op Mais een la plaats. Bible Maar dit, de Bijbel lorsque zegt. Moïse a connu, Toen Mozes a was opgegroeid, refusé. weigerde hij. Oh, Alléluia. Alléluia. A refusé. Hij weigerde. Moïse a refusé. Mozes Je ne weigerde. peux pas me au monde à ma In campagne. Hebreeën zie je deze dingen. Moïse a refusé. Mozes had geweigerd. Il a refusé. Hij had geweigerd. C'est pas la foi. Het is door het geloof. C'est pas la foi que
que Moïse est devenu grand, Mozes groot werd. refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Zoon genoemd te worden van de Et dochter van de mieux farao. être maltraité avec le peuple de Hij Dieu. wilde liever lijden met het volk van God. Donc lorsque Moïse a collé, Dus toen Mozes a het compris, opgegroeid, begreep hij c'est dat de huis van tellement maltraité le peuple là. zij mishandelen mijn volk. Donc il a pris une décision. Dus hij nam een besluit. Pourquoi? Parce qu'à Coli, Want hij was opgegroeid. à Coli, et lorsqu'à Coli a dit non, je préfère En toen zei hij, vivre avec mon ik wil liever peuple. lijden met mijn volk. Non, dans le palais, Dan in het paleis te je vais zijn. dans le péché. Blijf in de zonde. Palais à sanguinaire. En in het paleis van de koning blijven. Il Van het bloed blijven, sorry. y a péché, Van de zonde. il y a idolâtrie. Van afgoderij. Non, Moïse a refusé. Mozes weigerde. Moïse a dit qu'il participait pour le peuple dans l'efficace. Mozes wilde dat zijn deelname voor het volk effectief Au moment was. où Moïse a kimi, Mozes vluchtte toen. Moïse a fui. Mozes ging vluchten. Moïse a défendu son peuple. Hij was zijn volk verdedigd. Lorsque j'étais enfant, j'ai pensé comme un enfant. Een kind was, dacht ik als Aussi een kind. longtemps on connaît. Wanneer je niet Parce opgroeit. que dans la faible. Zou je deel Aussi zijn longtemps de on zwakte. connaît. Wanneer we niet Comme meer on willen bête groeien. ma parcours même dans la pelouse. Alleen blijven struikelen. Même la pelouse on bête Libakou. Zelfs hier Il n'y a struikelen. rien on bête Libakou. Er is niets, maar Pour je l'envoyer struikelt. dans l'hôtel. Want je bent nog Mais niet lorsqu'on opgegroeid. va là, Maar wanneer je là on opgroeit. va passer dans l'efficace. Wanneer je wil dat je deelname Lorsque effectief is. Pierre va coller. Wanneer toen Petrus is Écoutez, opgegroeid. lorsque Pierre a collé, Toen Petrus was opgegroeid. avant tout dans son questionnaire, Hij zal niet meer dans vragen vos stellen. années, ils sont dans Wat zou ik parce krijgen? que Pierre a collé. Want Petrus is Dans mon opgegroeid. Pierre Tika. Wanneer ze Dans zeggen mon Petrus later. ordinateur. En ze zeggen C'est que nee. j'ai vu. Wat ik heb C'est gezien. que j'ai contemplé. Ik heb aanschouwd. C'est que mon œil a vu. Wat mijn ogen Dans heeft gezien. l'ordinateur. Zou ik niet Je loslaten. parlais de Christ. Hij sprak over Pourquoi? Christus. Waarom? Parce que Pierre a collé. Want Petrus was opgegroeid. Les disciples ont collé. De discipelen On waren dit ça opgegroeid. va collé. Wanneer Oh, opgegroeid. toute la question de... Ze zullen geen vragen Dans vos hebben. années, ils sont dans quel Wat zou ik krijgen als Hey, ik ga bidden? dans tout le monde. Ik zal het Parce niet que la vraie vragen. vie, Want ik weet Lucas. wat ik zoek. Je sais, bien aimé. Ik weet. Pourquoi je prie. Waarom ik Je bid. sais. Ik weet. Pourquoi je l'adore. Waarom ik hem Je aanbid. sais. Ik weet. Et je connais. En ik Là où weet. m'a retiré. Waar hij mij vandaan Je heeft sais, gehaald. bien aimé. Ik weet. Je sais. Ik weet. Là où le Seigneur m'a pris. Waar de Heer mij heeft opgebracht. Non, tout la Ik question zal de... niks gaan Je vragen. sais. Ik weet. Je sais. Ik weet. Parce qu'il connaissait ce Dieu. Want hij kende deze God. Il faut qu'on Je moet opgroeien. au colis. Als je opgroeit, Au colis. als je opgroeit, On comprend les âmes. zul je God gaan begrijpen. Oh bien, lorsque Samuel était encore petit, Weet je, toen Samuel nog klein was, moi, il n'a pas passé efficace ses toen années. zijn deelname nog niet Il effectief était zijn, encore petit. want hij was nog klein. Alléluia. Halleluja. Il était encore petit. Hij was nog klein. Babeni Koutou. Ze noemden hem zelfs, Azo comprendre. ze riepen hem, maar hij begreep het niet. Pour to gagner temps. Tijd Nous weer. autres en hébreu. We gaan Hebreeën lezen. Hébreu 5, 11 à 14. Hebreeën 5, vers 11 tot en met 14. Nous autres rapidement, vous voyez. Snel wordt gelezen. Nous avons beaucoup à dire là-dessus. We moesten eigenlijk al onderwijzen. Il fallait participer mise à l'état efficace. Jullie deelname moest al effectief zijn. Mais Maar il faut toujours aller à miliki. we moeten teruggaan naar het melk. Alléluia. Halleluja. Parce que biloko makasi na mpona ba Het vast voedsel les hommes faits. is voor volwassene mensen. Alléluia. Et ntango tozongi na miliki, Als we teruggaan naar het cela melk, veut dire na tokoli te. dan zeggen we zijn nog niet opgegroeid. Pesa mwana ya 15 ans libero na miliki na libero so aolinga. Als je een 15-jarige een flesje geeft met melk, zal hij dat willen. Aolinga. Zou hij dat willen of weigeren? Alors moi ik ben geen baby. Hij zal zeggen, ik ben geen baby. Hein? Amen. Alléluia. Yango te. Is dat niet zo? Ik ben geen baby. Bana to présenter baza ba bébé. De kinderen die we gaan presenteren zijn baby's. Baza na besoin miliki. Ze hebben melk nodig. Parce que si bandie ba semuli biloko makasi o Want als ze tsamu vast voedsel zullen eten, zal het moeilijk worden voor hem. sikoyo na kati église. En nu in de Nous kerk avons trop de bébés. hebben we vele baby's. Na ndenge mabe te. Niet te willen slechte Eza mensen. ngaki mnalobi yango. Ik zeg het niet. Mais c'est le vrai, c'est la Het Bible. is de Bijbel die dat Ce zegt. n'est pas pour parce qu'ils sont interprétés en mabe. Want sommige Oh, mensen parce vertalen het que nous slecht. sommes bébés. Oh, parce qu'on est La nés als Bible, baby's. nous sommes encore des enfants. Nee, we zijn nog kinderen. Et tellement nous sommes des enfants, En omdat wij kinderen zijn, nous avons l'expérience de. we hebben geen Oh, ervaring. oui, bateau va couler. Deze mensen Mais zijn la opgegroeid. nourriture solide est pour les hommes faits. Maar vast voedsel is voor de volwassenen. Pour ce donc, le jugement est exercé par l'usage à discerner ce qui est bien
et ce qui est mal. Zij die kunnen onderscheiden het goede en het kwade. L'église bateau, tant que soit connu dans le Bénaté. De mensen die nog niet zijn opgegroeid in de kerk. Ce côté, écoutez-moi pas naïe. Als je iets spreekt wat bij hun, in hun geval is. Tant qu'on a mon téléphone. Wanneer ze buiten gaan, gaan ze bellen. Die pastor ging over mijn geval praten, over mijn zaken praten. Liegen. Alléluia. Als je gisteren had bespot. En de Heilige Geest openbaart. Want dan zeg je van, de pastor heeft mij gepreekt. Het is die broeder die mij verhalen bij hem. Maar iemand die is opgegroeid, zal zeggen van ik heb gespot. Vader, vergeef mij. Ik heb gezondigd. Vergeef mij, vader. Je gaat naar huis. Je moest je bekeren. Maar omdat je nog een kind was, ga je alleen maar telefoneren. Het wordt een hele probleem. Zit er mij te breken. Dat wil zeggen, je hebt iets slechts gedaan, daarom breken ze jou. Halleluja. Begrijpen wij dat? Maar de mensen zeggen, als ik heb gestolen, het komt, als iemand die heeft gestolen, zo met stelen, dan zou ik huilen. Wanneer mijn geweten dat tegen mij zegt, wat wil ik daarmee zeggen? Ik zal huilen. Heer, vergeef me. Want de veroordeling is al uitgevoerd. Halleluja. Alléluia. Parce que le jugement commence par la maison de Dieu. De veroordeling begint in het huis van God. Mais ce qu'on collective, Als je niet tu bent vas mal interpréter les choses. de dingen slecht Mais vertalen. bien aimé le Seigneur, Geliefde il dingen, faut tout coller we moeten pour la opgeven. participation à l'efficace. Onze deelname effectief mag zijn. Et deuxième point, Tweede punt. troisième point plutôt. Derde punt, sorry. Pour aller le deuxième, mais la matière c'est le troisième point. Maar de preek de derde. La négligence. Verwaarloosing. Jeremia 48. Jérémie 48. Jeremia 48. Donc on a 6, We beginnen vanaf vers 6 6 à 10. tot en met vers 10. Donc de Dieu, ce qu'on va faire la mission. Er wordt voorgelezen. Tout le monde bien. Ce qu'on a dans le temps de Je kunt thuis lezen van vers 6 tot en met 10. dans le temps de Het hele hoofdstuk lezen, sorry. mais il y a aussi 6 à 10. Nou, vandaag nemen we alleen vers 6 tot en met Jérémie vers 10. 48. Jeremia 48. Fiez, sauf qui peut, courir comme l'onagre à travers le désert. Tu as mis ta confiance, Moab, dans tes richesses, dans tes propres efforts. C'est pourquoi tu seras conquis. Qui refuse le sang à son épée. Amen. Amen. C'est qu'on a 10 dans la version, on a 8 secondes. Vers 10. Révisé. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Vervloekt zijn zij die het werk van de Heer met nalatigheid doen. Alléluia. Dans Jérémie 48, 7. Vers 7 ga ik naar Car, parce que tu t'es confié dans tes œuvres et dans tes trésors, Want u vertrouwt op uw rijkdom en uw eigen toi toekomst. aussi tu seras pris. Daarom zult u ook weggevoerd worden. Oh, alléluia. Parce qu'on se confie que dans l'Israël, Want je had vertrouwd op je eigen werken mais on se confie que dans le trésor, en op je eigen rijkdom. donc tu seras pris aussi. Dus u zult ook weggevoerd worden. Ces gens-là, ils ont négligé l'œuvre de Dieu. Had het werk van God nagelaten. Voici leurs conséquences. Zie hun gevolgen. Mais c'est l'Éternel qui a fait. Het was de Heer die dat deed. Maudit celui qui fait. Vervloekt zij die het werk doen. Maudit. Vervloekt. Laisse-moi te conseiller. Laat me je adviseren. Ne fais pas l'œuvre de Dieu Doe het werk van avec God négligence. niet met nalatigheid. Ou bien tu laisses. Of je laat het Rien à gewoon. adorer. Je komt gewoon aanbidden. Ne t'engage pas. Maar neem dat niet aan. Advice, Het gratis. is gratis advies. Salomon Tamaïla Loba. Salomon, een wijs persoon, die zei: Kozala Lobola Zabate. wees niet als een dwaas. Oh ya Sala Limoso fait. Si Maya a conquis sa montée. Die eerst een gelofte doet en het daarna niet vervult. On va quoi un piège. Je zult vallen in een valstrik. Parce qu'on s'en fait sans réfléchir. Want je doet een gelofte zonder eerst na te Non, denken. servir Dieu, ça fait. God dienen is als een Ce gelofte. n'est pas vain.
Nous planons avec Dieu. Il y a des gens qui ont payé qui ont payé cher. Ne fais pas. Le Seigneur ne t'oblige pas. De Heer verplicht je niet. Il ne m'oblige pas de prêcher. Hij verplicht mij niet om te preken. Mais si je le fais, Maar als ik het doe, c'est parce qu'il m'a appelé. is omdat hij mij C'est verkocht. parce qu'il m'a choisi. Omdat hij mij C'est verkocht. parce que c'est pour mon Het avantage. is in mijn voordeel. Laisse-moi te dire. Laat me je zeggen, Conséquences graves. de erge gevolgen. Dan zij die het werk van God Vous nadenken. savez, pour plusieurs Meerdere sont maudits. zijn Ce n'est vervloekt. pas les papas, C'est ce n'est pas les cocos, c'est ce les n'est pas les tatas moissis, Thomas, nous les c'est Africains, les nous avons Africains. téléphoné. Mais c'est le Dieu des armées qui t'a Nee, maudit. de Heer van de leger. Parce qu'on a négligent. Want je bent nalatig geweest. Tout le monde est mort. We zien Ta het niet. ville, vous allez dévaster. Steden zullen verwoest worden Et zijn. comme à T7, Het zal een woestijn à worden. Pessi raison. Hij geeft de Parce reden. que vous êtes confiés dans l'histoire de la Bible. Want u vertrouwt op uw eigen Pe na prestatie. ba trésor na bino. En op uw eigen Et na recht. ba tebele ba yimisaka énergie na ba trésor na bango. Er zijn mensen die hun Mais energie laisse-moi dire, uitzetten bij ba hun trésor eigen na mokili rijkdom. otikala. Maar de rijkdommen van deze wereld zullen achterblijven. Alléluia. Halleluja. Ba richesse otikala. Rijkdommen zullen achterblijven. Ne fais pas l'œuvre de avec Doe het négligence. werk van God niet met nalatigheid. Qui peut suivre nos enfants. Die onze kinderen, onze nakomelingen kunnen Puis volgen. négligence, à cause de négligence, ba tebele ba kunda bango. Vanwege verwaarlozing, nalatigheid waren vele mensen Ba tebele ba geslagen. comme na miraille, ya blocage. Een muur van blokkade zijn ze À tegengekomen. cause de négligence. Vanwege de nalatigheid. Ah, soki na salaka ino. Oh, als ik dit had gedaan. Ah, soki na tangaka. Oh, als ik had gestudeerd. Ah, soki na kenda classe. Als ik naar school was gegaan. Tu étais négligent, et là, on s'en a de marque. Tu vas le faire. Je was nalatig. Productie En daarom bij ons, moet je schoonmaken, moet je die productiewerk doen. Want je was nalatig. Parce que tu étais négligent. Want je was nalatig. Lorsque les parents ont dit ça, Toen de ouders tegen je tu étais zeiden, négligent. tegen je spraken, was je Mon nalatig. fils, quelle classe? Mijn zoon gaat naar school. Négligent. Nalatig. Tango kola. Wanneer je opgroeit. Je Je gaat naar Waar uitzending. ben je geboren? Waar ben je geboren? Ik ben in Nederland In geboren. Nederland. Wat voor werk zoek je? Alles. C'est la honte. Dat is schaamte. Alles. Heb je geen diploma? Nee. Ha. Dat is négligent. Je was Ik nalatig. ga minimum loon. Ik wil maar papa nog was Als je vader zou hadden, krijg je ook een minimumloon. Oh, je valt een normaal loon. Maar jij moest een normale loon hebben. Parce que tu étais négligent. Omdat je nalatig was. Alléluia. Halleluja. Nasunga mutumo. Heb ik iemand hierbij? Nasunga mutumo. Heb ik iemand hierbij? Cessez d'être négligent. Stop met nalatig te zijn. Nous tous. Wij allen. Même nos là, nous sommes victimes de négligence. Zelfs in Nederland zijn we slachtoffers van nalatigheid. Facture à 10 € pour moi. Een rekening van 10 euro. Kolo, tu dois foutre ta facture, moi, We hadden rekening betaald van. Moi, là, il y a un autre négligé. We hadden het Il y a photo, verwaarloosd. Et Voor de comme foto's. 30 €. We was 30 euro vergeten omdat je het was Tu vergeten. vois la négligence? Zie je nalatigheid? Et pas même à battre. Waar So, ze il faut naartoe compter brengen. au boss, là. Als je het steeds Et vergeet, comme le monde est wordt het 100 euro. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Nous sommes tous victimes de négligence. zijn allemaal slachtoffers Weet wat ik zeg. Il faut être vigilant. Je moet oplettend zijn. Celui qui fait l'œuvre de Dieu sans la négligence, alors vigilant. Wie het werk doet met nalatigheid is niet oplettend, is niet waakzaam. Is niet oplettend. Hou ça l'attention. Let niet op. Hou prendre soin de. Zorg niet voor. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Est-ce que ça va? Gaat het mee? Est-ce que ça va? Gaat het mee? Parce que celui qui est négligé, Wat la was hij? Bible dit, Bijbel Allah zegt, que la maman bête de maman dit. Vervloekt zij die het werk met nalatigheid C'est doen. lui qui fait l'œuvre avec négligence. Zij die dat doen. Tant que ça va, ta tête est moulée. Misschien zijn niet de vaders of voorouders die Nous hebben voit en vervloekt. Afrique. Of je oom die in Mais Afrika c'est is l'éternel des afgebleven. armées. Maar de Heer zelf. Mais aujourd'hui, Maar vandaag de il dag ne te condamne pas. veroordeelt hij je Il te niet. demande, Hij vraagt mon fils, ma fille, mijn zoon, mijn ta dochter, participation dat jouw deelname soit efficace effectief kan pour worden. la cause de Christ. Voor het doel van Christus. Participe aux gens. Neem Mais deel. elle sera efficace. Wat effectief kan Oh, zijn. dans la conclusion. Je komt met de Écoutez conclusie. la conclusion. Conclusie. Genèse 49. Genesis 49. Genèse 49. Genesis 49. Genèse 49. Genesis 49. C'est Jacob, notre ancêtre. Jacob, onze voorouder. La Bible dit, Dus lees in het il begin. appelait ses fils. Hij riep zijn zonen bij Pour elkaar a béni bango. om ze te Parce zegenen. que moment de départ, Want het moment van zijn vertrek was bijna aangekomen.
Le verset 25. Alors, lorsqu'il a dit Joseph, lorsqu'il a fini de dire à Joseph, à sa parenthèse, parce qu'après on a connu la relation pour Joseph. Alors, c'est l'œuvre du Dieu de ton Père qui t'aidera. Het is het werk van de vaders, van je God van je vaders die je zal helpen. Mon Dieu, mon Dieu. Il a prononcé la bénédiction pour la banne. Had zegening over zijn kinderen uit. Mais lorsqu'il a commis bij Joseph, Maar bij Jozef aangekomen. Ging er even tussen haakjes. Het is werk van de God van je vader die jou zal zegenen. Oh, God. Ce n'est pas pour... Vous savez, Jacob a dit dans ma bilo rebelle. Jacob had vele dingen. Jacob a dit dans ma bétail rebelle. Had vele Mais à la vérité que c'est l'œuvre, on a tigri bino et obéni bino. Zij zei niet, het is het werk Ce n'est pas la richesse, on a tigri bino. Mais à la vérité, l'œuvre, c'est l'œuvre du Dieu de ton Père. Qui te bénira. Non, qui t'aidera. Die jou zal helpen. C'est l'œuvre du Dieu tout-puissant. Qui te bénira. Die jou zal zegenen. Oh, alléluia. Laisse-moi te dire, va te venir à rater du pas molly. Pourquoi l'énergie et que nous salaires à produire. Ga naar het productiewerk. Moi je travaille. Ik werk ook. Énergie de mise en évangile. Maar mijn energie die ik in het evangelie zet is groter. Franchement, je vous dis la vérité. Ik zeg jullie de waarheid. Ik Ik kan mijn werk uitzetten. Maar Het kan niet groter zijn dan wat. Oh, halleluja. Iemand is ziek. Hij gaat gewoon naar werk. Maar een klein beetje hoofdpijn. Oh, ik kan niet vanavond naar de kerk gaan. Want ik heb veel hoofdpijn. Maar met je hoofdpijn ga je wel werken. Je gaat wel gewoon werken. Je gaat gewoon doorzetten. Ja. Zwaar werk doen. Tillen. Maar même si on tient la vitesse des événements physiques. Alléluia. Mais tellement on néglige omdat je studeren had verwaarloosd, nalatig was, moet je het gewoon doen nu. Alléluia. En voilà, Sonia. Soms is het schaamte. Eén dag ging ik werk zoeken. We hadden zo'n werk daar, ik zei gelijk nee. Prullenbakken weghalen. Ik zei nee. Ik zei deze die weet. Het werk van mijn God zal mij helpen. Het werk van mijn God zal mij helpen. Maar niet uit de tijd. Maar niet uit de tijd. Les moments, les difficultés. Mais l'œuvre de mon Père me dira. Oh! L'œuvre de Dieu. Het werk van God. Die est tout puissant. Van God almachtig. Qui te bénira. Zal jou zegenen. Et pambolia Nicolo. Een zegening van boven. C'est à maille. Boven de aarde. Pourquoi? Waarom? Parce que tu sers Dieu. Want je dient God. Avec force. Met kracht. Dans la Bible lobby. Bijbel zegt zelfs. Servez le terrain avec force. Dien de Heer met Avec kracht. toutes vos forces. Met heel je kracht. God dienen normaal werken doe je wel met al je kracht. Het zal je met niets helpen. Tu peux manger, tu peux faire, tu peux acheter des habits. Kleren Ce n'est pas ça la bénédiction. Dat is niet de zegen waarover wordt gesproken. Lorsque David, Joseph, non? Il était ministre. Hij was een minister. Mais tant papa n'a baigné. Maar toen zijn vader ging, toen werden gezegd. Het was in de stad Goshen. Het was in Egypte. Toen hij klaar was, zei hij, oké, begraaf me nu maar. Begraaf mij waar Abraham werd begraven, zei hij tegen zich. Mais là, à ce moment-là, Maar dat moment is là qui parce que à combien de séjours la ville à Goshen. was er, want hij woonde in die stad, Goshen. Joseph a déjà Jozef was al gezond. Joseph a un cheval. Jozef a had un charrette. Hij had alles. Il était ministre auprès du pharaon. Hij was een minister bij de farao. Alles was in zijn Mais son père lui dit, c'est l'œuvre de l'Éternel. Het werk van de Heer. Tu t'aideras. Oh, alléluia. Ce n'est pas l'œuvre de l'Égypte qui t'aidera. Laisse-moi vous dire, ce n'est pas l'œuvre de l'Égypte qui nous aidera. C'est l'œuvre de l'Éternel. Het werk van de Heer. Peu importe. Maar niet uit. Oh my God. Peu importe l'attitude, maar niet uit de houding waarmee je deze preek volgt. Maar ik
Spreken jullie de wonderen van God. Je vais vous dire. Ik wil jullie zeggen. Ah, we hebben Egypte, ce n'est pas au salaam. Wat wij hier doen, daar doen, zal ons niets helpen, maar het werk van de Heer. Zoals als onze kinderen helpen, onze afstammelingen, de ouders die hier zijn. Onderwijs de kinderen God. Zeg tegen de kinderen van God. Leer jullie kinderen over God. Het grootste rijkdom dat je kunt achterlaten voor je kinderen is God. Leer ze God te dienen. Om hun tiende te geven aan God. Zullen ze gezegend zijn. Halleluja. Zullen ze gezegend zijn. Zullen gezegend zijn. Laten die hoofd achterblijven. Verwaardig ze niet. Want meerdere zijn vervloekt. Maar vandaag kun je weer terugkeren. Je kunt tegen je God zeggen. Vader, ik was nalatig. Vergeef mij. Vergeef mij. Vergeef mij. Je vais servir ik wil dienen avec force, met kracht. avec